Goedendag iedereen op deze 20 oktober 2022. Nog even interessant hier te Vogelwaarde is de verkeersdrukte te zien in de ochtend. Dus meer bepaald hier aan de rechterkant de N290 verbinding Terneuzen-Hulst. Dus rechtdoor hier heb je ongeveer iets minder dan 10 kilometer feitelijk naar Hulst en de andere kant 14 kilometer naar Terneuzen. Dus een bijzonder drukke route in de ochtend, natuurlijk ook wel de middag, de avond. Maar ook nog even interessant, terug het verhaal van er is geen enkele mogelijkheid om een openbaar voertuig te nemen om dus naar de ene kant of de andere kant te gaan. Het is nu wel 3 dagen staking, maar in het algemeen, er is geen enkel openbaar vervoer, buiten die ene lijn 10 per uur, die zones van de dorpen doet, vanuit Terneuzen naar Hulst. En daar blijft het bij. En het vreemde van alles, er komt ook geen vooruitgang met die mobiliteit. Ik zeg in bepaalde landen, toch wel overal streeft men naar vooruitgang, minder auto's op de baan, meer mogelijkheden van mobiliteit. Maar hier in Zeeuws-Vlaanderen, dus dit stuk hier, Oost-Zeeuws-Vlaanderen en dan ook Terneuzen en Sluis, dat is Idem, er komt hier totaal geen vooruitgang. De andere kant van Zeeland heb je dan wel Goes en Middelburg bijvoorbeeld, die hebben een treinstation. Dus de andere kant is een ander verhaal. Daar heb je dus een treinstation, de bus en de trein. Maar hier er is totaal geen verandering. Ja, ik ben even voor zonsopgang. Het is ook toegelaten om te vliegen even voor zonsopgang en even kort na zonsondergang. Maar in de nacht mag men niet vliegen hier in Nederland. In België bijvoorbeeld kan men gewoon, als men in de nacht wil vliegen, is dat gewoon mogelijk. Zo, ik ga even naar het rondpunt daar. Verbinding Rapenburg linkerkant met de provinciale weg. Dus het is bijzonder lastig en ook de toekomst voor de doelgroepen. Zoals de jeugd die moet studeren. Ik zeg, de meeste jongeren moeten in Vlaanderen zijn voor school. De meeste volgen school ook in Vlaanderen. Stages in de zorg gebeurt in Sint-Niklaas, in Antwerpen, in Gent. Het is iedere keer hetzelfde verhaal, je bent geblokkeerd. Sinds september nu, dat de scholen terug open zijn, is het praktisch iedere dag dat er problemen zijn met openbaar vervoer. Ja, nu natuurlijk die stakingen globaal voor x aantal problemen in Nederland. Maar nu maandag is het vervoer zogezegd terug voorzien normaal. Maar er is geen normaal vervoer, want iedere dag valt de bus uit. Dus waar is de oplossing? Wanneer komt er een oplossing hier? Zo het rondpunt, dus linkerkant Vogelwaarde heb je dus de aansluitingsroute hier. En dan vertrek je naar Hulst of Terneuzen. Het is bijzonder snel. Ik zeg, bij weinig verkeer ben je in 10 minuten in Hulst. Ja, het is ook een druk punt, want er is slechts 1 rijvak. Dus 1 rijvak heen en 1 terug. Dus er is hier geen dubbele rijvak. Zo overvliegen naar de andere kant, dat mag ook. Dat is een transitovergang. Wat er bijvoorbeeld niet mag, is gaan vliegen dus heen en weer over een openbare weg. Dus meer bepaald, men gaat er overvliegen, men keert even terug, men gaat terug. Het is dus wel de bedoeling dat men dus gewoon verder vliegt even.
Ik ben nog even hier op deze locatie om de andere kant in beeld te brengen. Het is ook wel een mooie hoek van de richting van voor Terneuzen. Zo terug een rond punt hier. Ja, het is al redelijk klaar, maar natuurlijk de camera van de drone toont altijd wel iets donkerder het beeld dan dat het in de realiteit is met het blote oog, laat ons zeggen. Hier ook de vrachtwagens, waarschijnlijk terug voor Vogelwaarde Rapenburg. En inderdaad, terug een vrachtwagen, dat is ook een enorm druk punt. In de ochtend vol met vrachtwagens die door Vogelwaarde rijden. En het is redelijk smal ook en dat geeft toch wel redelijk hinder voor de inwoners. Bon, ik ga hier nog even mooi de route naar Terneuzen in beeld brengen. Dus ja, voor de mensen die afhangen van het OV, opnieuw, men is hier ook 15 minuten van de Belgische grens. Als er dan geen voertuig komt, je zit volledig vast. Er is niemand anders die zal komen als er een bus uitvalt. Dus het is niet zo zoals in Vlaanderen dat je kan zeggen, er komen geen trein deze namiddag, men zal een ander vervoer inzetten. Er is totaal niets. Dus de oplossing is dan terug naar huis gaan en wachten tot de volgende dag. Maar in de praktijk levert dat enorm veel hinder op in Vlaanderen, want je kan wel een keer afwezig zijn voor een stage of voor een studie, maar als je zo 2 keer, 3 keer afwezig bent in de week of zelfs op maandbasis verschillende keren, ja, dat is niet meer te doen. Dus opnieuw hier de drukte, ook vrachtwagens die komen uit Vogelwaarde. Het is namelijk zo, totdat ik hier komen wonen ben, was de bus van Hulst tot en met Middelburg station, dus via Vogelwaarde. Je kon dus in de bus stappen en uitstappen aan Middelburg station in eenmaal, zonder te moeten overstappen, 7 op 7. Dus dat was ook de zaterdag en de zondag. Maar hier is het probleem dat men ziet alles als een soort winst aan. Dus er is niet genoeg winst op openbaar vervoer, dus we doen een bus weg. En men ziet niet het belang van het openbaar vervoer. Alleen men ziet het niet in als een verplichting. Ik zeg, op zaterdag heb je geen bus niet meer naar Hulst. Ze hebben gezegd, maar daar breng je niet genoeg op, dus we geven geen bus niet meer. Zo'n mentaliteit is dat. Dat is onvoorstelbaar en dat wordt steeds erger. De situatie is duidelijk. Met alle recente video's. Maar u wilt toch ook niet dat de jeugd aan 14 jaar kan toch niet met een auto gaan rijden? Allee, men denkt niet na hier. Men denkt van je moet maar een auto kopen en alles is opgelost. Maar dat is de realiteit niet. Zo nog even de tegenrichting hier. Dus dat is richting Terneuzen met de mogelijkheid tot Zaamslag, afslag. En anders met de wagen is het gewoon doorrijden tot Terneuzen Hospitaal. En dan kan je ook richting Sas van Gent eventueel of Terneuzen Centrum. Heeft deze prachtige ochtendbeelden. Ja, de toestand is ook dat men iedereen alleen zit in de wagen. Soms zijn het afstanden van 10 kilometer, soms 25 kilometer, de Hulst-Terneuzen-route. Maar de mensen hebben ook geen andere mogelijkheid. Dus er is geen deelvervoer opnieuw om te zeggen, je stapt in een bus, je gaat hier op de hoofdroute naar Terneuzen.
Het is allemaal niet aanwezig. Die ene bus per uur die iedere keer stilvalt, ja, als je daarmee moet woon-werkverkeer iedere dag doen, dan kom je serieus in de problemen. Dus er is extra vervoer nodig. Ja, er moeten minimum 2 voertuigen zijn per uur. Het is toch normaal in de spits dat je toch niet 1 voertuig kan inzetten hier tussen Terneuzen en Gulst. Dat is toch absoluut onlogisch dat. Zo nog even hier in beeld. Dan kom je dus ook aan Zaamstad-Veer even verder. Dus opnieuw Zaamstad en dan Terneuzen. Ja, je ziet al de opkomst, zonsopgang. Ja, het is wel bewolkt nu, maar bon, je ziet wel aan de belichting ook aan het beeld hier. Hè. Zo, dat was nog even interessant, dat stuk hier. En natuurlijk, ja, Vogelwaarde, dus ik ga nu terug de transit doen naar de andere kant. En dan heb je Vogelwaarde, dus van deze punt tot, moet je rekenen, 2 kilometer. In vogelvlucht ben je aan Vogelwaarde. Vogelwaarde heeft ook een breedte van 2 kilometer, 2000 inwoners. En dan heb je dus aan de linkerkant, ja, Zaamstad 3000 hangen dus ook af van die ene bus. En dan heb je ook Kloosterzande op 8 kilometer van hier, ook 3000 inwoners. Ook die afhangen van die bus, plus ook nog, ja, daar een Hulst busstation. En Hulst Noord kan je feitelijk ook wel rekenen voor die bus, er is geen ander voertuig. Zo, beste mensen, ik ga die video hier eindigen. Ik vond het nog even interessant om toch te tonen dat men hier wel redelijk veel verkeersdrukte heeft. En dat het niet een situatie is van er is een dorp, er is hier bijna niemand die zich moet verplaatsen. Zo is het helemaal niet. Er is absoluut vervoer nodig. En het is wel dringend noodzakelijk. Want sinds september kan men niet meer, ja, is er geen enkele week die nog normaal verloopt om ergens naartoe te gaan. Zo, beste mensen, tot de volgende keer. Ik ga hier de video afsluiten. Tot de volgende.